Venray beweegt, Venray danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we blijven sporten. Daarom gaan we iedere dag samen bewegen. Wij gaan dit doen in samenwerking met het Danshuis. Wij zelf, Jansen, Dansen en Sporten. Gemeente Venray natuurlijk, Venray beweegt. En degene die voor onze filmpjes gaan opnemen, Pelamaas TV. Natuurlijk willen we voor iedere leeftijd wat aanbieden. Daarom gaan we filmpjes posten voor kinderen, voor volwassenen, maar ook voor ouderen. We wensen jullie allemaal veel succes en doe je best! Hey, hallo, leuk dat jullie er weer zijn. Vandaag gaan we een workout doen met gewichtjes. En daarvoor kun je waterflesjes gebruiken. Maar je kunt natuurlijk ook, als je de dumbbells thuis hebt, die gebruiken als gewichtje. Ik kom er straks even op terug. Laten we eerst even beginnen met een warming-up. En stap maar mee. Hey. En je mag als je wil wat hoger je knieën optillen. Heel goed. We gaan onze voeten open en weer bij elkaar doen. Uit, uit, in, in. Uit, uit, stap, stap. Heel goed. Blijf stappen en blijf je voeten optillen. Hè? 1, 2. En weer op de plaats. Marcheer. En wellicht kun je je knieën wat hoger optillen. Het geeft net wat meer uitdaging. En doe je voeten weer uit elkaar. Uit en in. Heel goed. Ik denk dat jullie wel klaar voor zijn voor iets nieuws. Stap en knie gaan we doen. Knie, knie, knie. Je kunt beginnen met je hand naar je knie. Of elleboogknie. Ik was net al zo enthousiast om meteen daarmee te beginnen. Knie op. Ja, je merkt al dat je hartslag wat omhoog gaat. Die gaan we dubbel doen. Dubbel knie. Knie. En je ziet dat ik probeer een twistdraai in mijn bovenlichaam te maken. Schouders. Draai je in. Begin weer met die knie 1 keer. 1. Doen we 4 keer. En dan dubbel. Knie. Knie. En weer enkel. 1, 2, 3. En weer dubbel knie. En dan gaan we weer marcheren. En stap. Op de plaats. En dan weer die open, open, dicht, dicht. Open, open, dicht. Uit, uit. En dan gaan we stap en knie. 4 enkel waren het, hè. 2. Dubbel. 1, 2. En 4 enkele nog een keer. 2, 3, 4 en dubbel. En dubbel. En stap even uit. Nou, een klein beetje opgewarmd zijn we. Pakken we er onze gewichtjes bij. Of de waterflesje. Ik zal het even laten zien met waterflesje dat het ook prima werkt. Je begint met je voeten een klein stukje uit elkaar. Je zet je hand of je gewichtjes op je bovenbenen neer. Buig je knie een klein beetje en haal ze naar je toe. En buig ze. In, uit. Buig, strek, buig, strek. Heel goed. Dit is voor je biceps. Oftewel je spierballen. In, uit. We gaan onze armen optillen. Op, strek, in en weer laag. Buig, strek, in en laag. Buig, strek. En terwijl je zo staat, probeer een beetje je buiknavel in te trekken. Je rugspieren aan te spannen. Doe maar net alsof je die hele strakke broek aan hebt. Die spijkerbroek waar de rits van dicht is nu. Ja, 1, 2, 3, 4. En buig, strek, buig en laat maar even los. Schud even je schouders los. Ga je verder met je armen. Nog steeds voor je. Handen op je bovenbenen. En ga je armen opzij tillen. En terug. Opzij. En weer laag. Op. Net totdat je niet te hoog gaat, want dan ga je meer je nekspieren belasten. Dat is niet de bedoeling. Oefening is voor je schouders. Op en terug. Hoog. Heel goed.
Laatste keer en hou ze naar voren. En til ze naar voren op. En laag. Op. En terug. Je zou ze een beetje kunnen indraaien, je flesjes, je gewichtjes. Handen naar voren. Ook hier. Opletten dat je niet te hoog gaat. Netjes. Doen we nog 4 keer. 3. Nog 2. En de laatste oefening voor je schouders. En laat even los. Zet even 1 flesje neer. Je zou het met 2 flesjes kunnen doen. Of je pakt de grote fles. Je houdt het gewichtje tegen je. En je gaat draaien met je bovenlichaam. Zorg wel dat je mooi rechtop blijft. Niet in gaan zakken. Blijf mooi lang. En strek je armen maar iets voor je uit. Dan maak je het al wat moeilijker mee. Oh ja, vergeet niet om je heupen stil te houden. Hè? Kun je nog meer je armen strekken, dan wordt die alsmaar moeilijker. Hè? Strek. Heel goed. Ja, daar moet je best wel moeite voor doen, hè? Om die benen stil te houden. Dus hou je buikspieren aangespannen. En breng je armen weer voor je. Oké, ja, vind je dit een fijne beweging om te doen? Mag je dat dadelijk best wel nog een keer herhalen. En haal ze weer naar je toe. Heel goed. En laat los. Wat ik al zei, je zou het nog een keer kunnen herhalen, de oefening. Maar ik laat jullie nog een andere zien. Armen boven je hoofd, ellebogen kort bij je. En dan buig je en strek je. Buig en strek. Ik laat het even van opzij zien. Gewichtje of je flesje, net hoe we het noemen. Achter je hoofd en terug. Buig en strek. En totdat je ellebogen goed kort bij je blijven. Dus niet dat je armen hier naartoe gaan. Kort bij je. Dit doen we voor de kipfiletjes, hè. Ja. Doen we nog 4 keer. Kom op. 4. 3. 2. En de laatste. En laat je armen maar rustig zakken. Je mag best even je gewichtje neerzetten. En schud je armen even los. Wat ik al zei, deze oefening kun je allemaal nog een keertje herhalen. Dan willen jullie ook nog even meenemen voor een oefening voor de benen. En die is best een beetje berucht, die oefening. Die heet Sally Up, Sally Down. We gaan squatten. Zet je voeten schouderbreedte neer. Iets verder mag ook nog. En het enige wat je gaat doen is dat je gaat zakken. En omhoog. Vind je het lastig met je armen voor je, mag je ze ook op je bovenbenen zetten. En weer terug. En laag. Oh, daar heb je hem al. En down. Ja, blijf maar even zitten. Duw omhoog. En laag. Kom op, doe nog even mee, hè. Met een minuut of 3 ben je daar ook weer vanaf. Dan heb je een goede training voor je beenspieren gehad. Omhoog. En laag. Wil je het moeilijker maken? Heb je je armen voor je. Up. Down. Ga ik omhoog. Zet je handen even op je heupen. Dat ik echt zie dat je omhoog bent en terug. En ga door. Ja, je weet dat hij up gaat zeggen. Maar ga pas als hij dat zegt, hè. Ja, goed zo. Oh ja, we blijven even zitten. Ja, hou vast, hè. Keep smiling. Hoeveel rust hebben we erin? Ik zal het je even zeggen. 4. En we hebben er al eentje gedaan, dus we zijn goed onderweg. Up. Down. Schouders laag. Borst op. En je hoeft helemaal niet zo laag te gaan. Een klein beetje spanning op die beenspieren. Omhoog. Laag. We mogen weer even uitrusten. Wat heet uitrusten? Rustig doorademen, hè. Yes! Blijf erbij. Down. Zorg dat je goed je voeten goed op de vloer laat staan en niet op je tenen gaat hangen of naar achter gaat leunen. Up. Oh, ik begin ze al te voelen. Ik hoop jullie ook. Ik weet, het is een beetje langdradig. Maar je doet het ergens voor, hè? Daar zitten we weer. Het wordt hier wel erg warm. Hoog. Laag.
Hoog. Ik laat nog even van opzij zien. Op. En duw je billen naar achteren en probeer je rug recht te houden. Hè? Hoog. Laag. Hoofd is op, ik kijk niet mee omlaag. Hoog. Ja. Deze Sally die houdt van herhalingen. Ga maar door. Je hebt dadelijk een goede workout gehad. Draai weer even naar jullie toe. Voor dat laatste stukje. Uitdaging is altijd iets lager gaan, hè. Oeh, ik voel mijn hart. Gelukkig. Hoog. Laag. Kwaad. Daag jezelf uit, hè. Zo zeggen we dat altijd. Je lichaam went snel aan een oefening. Dus wil je dat hij goed zijn werk doet en blijft werken? Blijf maar zitten. Lager, lager. Je bent er bijna. Yes. Schud maar even je benen los. Ik vond dat jullie goed mee hebben gedaan. Tenminste, wat ik zo ver kon zien. Tot de volgende keer. En veel plezier van deze oefeningen.